Dat is Lieke. Dit is Jacobien. En dit is Jildo. Ik heb post gekregen. En dat geven we even niet mooi zien. Van Carolina. Oh, we hebben het eigenlijk daarin of zo. Oh Neem het jee. dan. Ja. Want ik liet Sasje. Ik zal eerst even leggen. Oké. Hello Frisian horses. I am Carolina and I'm writing to you from Poland. Polen, staat in het Nederlands. I'm 20 years old and since I remember I love horses. I am at school in the field of horse breeding. Okay. In our school stable are 7 horses, which are amazing, just like yours. I love your videos and I fell in love with your herd, but especially with Queen Unique. Give us even. I wish you good health and many lovely foals. I attached a drawing of Sjeertje and Sanne to the letter. I wanted to draw more, but I did not have time because I'm studying for the exam. Yeah, zo spreekt het. I hope you like it. See you soon. Bye. Good luck with your exam. And this is the drawing. Oh, netjes. Ja. Is dat iets in de zinnen? Nee, original. Ja, dat is beter. Mooi. Mooi. Grapje, hè? Wauw. Wat is dat in Pools? Mooi. Don't know. Ik zie dit op Google Ja. Translate. Doe dat maar. Nou, we gaan even naar Sjeertje en Sanne. Draai het hals erom. Oh, dat is helemaal knap. Oh, mooi. Hoi. Jongens. Hey, shit. Was gisteren even precies zo staan, hè? Sanne. Sanne. Joehoe. Sanne. Hey. Ja. Zie je dan? Wauw. Wat is dat ook? Super schattig. Ja. Wat is dat, Sanne? Oh, net op Pieten. Sjeertje vertrouwt hem net helemaal. Nee. Zo. Wauw. Dan kunnen we hem ophingen. Oh, dat is wel leuk, ja. Ja. En wat tape? Ja. Ja. Geef het aan. Leuk. Heb ik nog even naar Uniek. Goed. Your favorite. Carolina's favorite horse. Uniek. Kom. Sure. Wat Carolina maken. Is dat mooi? Oh. Oh jee. Oh, Ja. het is schoon. Zo. Mooi, hè? Mooi. Oh. She's such a cute. Nou, thank you Carolina. And
I'm going to put it on the stable, on stall door or something. My English is bad. Yeah, You're Dunglish. yeah, Dunglish. Yeah. Dunglish. Thank you and good luck with your exam. Bye. Met de duct tape hebben. En als hij eraf valt, dan hing je hem gewoon bij de oren. Wat? Voor je, Yvonne. Sorry.